Van de morgen kwamen de 12 basisscholen bij voor het eerst naar het Grutte Singeland in Burgum. Daar moeten ze elkaar. En dat is vanzelfs wel spannend. Ja, wel een beetje. Wel een beetje, ja. Alleen nog meestal moeten we om 11 naar school en nu pas om 9 uur. Ze konden dus echt nog uitsliepen. En boven dat kwam de directeur van de squallen echt nog del met een smakelijke verrassing. Je zit al druk aan het fruit. Kijk eens. Voor jullie allemaal een stukje taart. Alsjeblieft. Alle baasjes komen er bij elkaar. Dan krijgen ze les op bijgelijk sterrenkunde en taal. Er wordt boven dat wat dieper op de lesstof ingaan. Daar hebben de band op haar eigen squallen dan weer voordeel van. Dit is I&D, maar de bedoeling is wel dat wat de bijen leren, dat ze dat op meenemen naar hun squallen. En als we dan straks in februari, maart evalueren, dat de leerkrachten en ouders zeggen, ja, ze zijn veroren. We hadden jongens, ze pakken de dingen oors aan. Basisscholenonderwijs voor heegbegaafde band wie er eerst nog net in Tietjerkstradiel. De hoge de band uit Biekeliks Monijn, Gietjerk en Jestrum minder via te reizigen. En toeke klasgenoten, dat had ik zijn vader. En daar kerst dan ik wel dingen om vregen. Als bijvoorbeeld in de klas is, dan kerst wel dingen vregen, maar meestal weten ze het dan niet. Als ik moeilijke woorden gebruik, dan snappen ze dat net. En terwijl ik dat juist heel makkelijk vind. Om te lessen op een iPad binnen, blowen de schriften lezen. Maar wat wil je eens leren in zijn Maximus-klasse? Wetenschap vind ik wel heel leuk. Maar je proefjes en zo. Volle sterrenkunde en over scheikunde wil ik heel veel leren.